De laatste vijand die teniet gedaan wordt, is de dood. In het sterven die grote godsontmoeting. Daarom begin ik met het eerste en het laatste vers van de schriftlezing. Want als dat evangelie van vrije genade ons dierbaar is geworden door dat allerheiligst geloof, persoonlijk, bevindelijk, dan hoef je toch tegen de dood niet op te zien. Nou, die dood is wel de koning der verschrikking en de laatste vijand, hoor. Dat wel. En het is niet zo dat al Gods volk alleen maar uitziend en verlangend op hun sterfbed liggen. Ze hebben ook wel eens veel strijd en aanvechting. Maar dan komt er toch een moment dat de Heer het anders maakt. Dat de Heer overkomt. En er wordt wel eens gezegd dat zo'n oudje dan op zijn sterfbed lag en zei van... Hoor je het niet? Wat, pa? Hoor je het niet? Ik hoor de engelen zingen. Dat ze toch losgemaakt werden van de aarde en pas klaargemaakt werden voor de hemel. De laatste vijand die teniet gedaan wordt is de dood. John Owen, de bekende Engelse puritein, die zegt... Mijn dood is gedood... In de dood van Christus. Met andere woorden, omdat Christus de dood in is gegaan, heeft hij ook voor mij betaald, is hij voor mij gestorven. En hij is opgewekt en zo zal ik ook opgewekt worden en ten hemel mogen ingaan. De dood. Worstel je er wel eens mee? Eenmaal komt het, hè? En ik snap best, jonge vrienden, als je zo op de leeftijd van jullie bent, dan is dat misschien niet je eerste prioriteit. Niet het eerste, niet het belangrijkste voor je gevoel. En heb je heel wat andere dingen aan je hoofd. En de duivel helpt een handje en zegt, joh, later. Nou, moet je eerst studeren, je moet eerst zoeken dat je werk hebt en baan, je moet carrière maken. Je moet ook iemand een brood op de plank hebben, dat is simpel zat, jongens, daar heb je gelijk in. Maar vergeet niet de Heere te zoeken. Ja, maar dominee, u gelooft toch niet dat mijn kinderen, u hebt het altijd over je kinderen voorgaan en voorlezen en met ze bidden en dergelijke. U gelooft toch niet dat die kleine kinderen ook al bekeerd kunnen worden en God en de Heer Jezus kunnen kennen? Ik ben door een bepaalde ontmoeting ben ik weer begonnen na een gesprek met iemand over het leven van de ouderling Potappel. Dus misschien daar heb je hem weer. Ouderling, Stavenisse, op Tolen. Die man, toen hij kind was, had hij reeds indrukken van dood en eeuwigheid. En dan zat hij in de klas en dan zat hij helemaal niet op te letten, want het was maar met één ding vervuld. Ik moest sterven, ik mocht God ontmoeten. En het was een keer zo dat hij het zo benauwd kreeg, dat hij het uitriep, verloren, verloren. Voor eeuwig verloren. En weet je wat de kinderen in de klas zeiden? Die zeiden niet van, is dat een wonder? De Heer is aan het werk, Berlijn. Nee, dat zeiden ze niet. Zou jij dat zeggen als er een jongen bij jou uit de klas of een meisje bekeerd werd? Nou zeg ik niet als je alleen maar roept verloren, verloren, dat je dan al gered bent. Want juist omdat je verloren gaat, voor je gevoel, moet je nog wel gered worden. Maar het is natuurlijk wel het schuldovertuigend werk van God waar hij mee begint en die zondelast op het hart bindt. Kunnen kinderen op school hard zijn, hè? Pesten. Bah! Weet je hoe ze hem noemen? Als bijnaam. Als maanden zagen komen, zei, daar komt verloren. Het is wel het weg geweest, begin van de weg geweest. Die de Heere met hem gingen om hem te bearbeiden, om zalig te maken, ook in het ambt te stellen. Ik ga daar niet verder op uitweiden, want ik ben daardoor, door het leven van Leen Potappel en die zondag voor de ramp, ben ik gekomen aan dat preekje
van dominee Slager. Die was toen nog ouderling, dat hij las in Stavenisse de week voor de ramp. Het bleef voor hem niks anders over dan een preek uit Psalm 119, vers 20. En die preek was eigenlijk een biddagpreek. En hij las hem voor uit de keurstof, 50 preken van Smijtergeld. Weten jullie eigenlijk nog, jongens, wie dat zijn? Oudjes, oudvaders. En misschien de jongere garde leest misschien liever Amerikanen, Piper, Keller enzovoort. Mag je raden, vergeet die oudjes niet. Want daar ligt een stuk zuiverheid in naar de grondslagen van de waarheid. En wat gebeurt er in die... Ja, ik vertel het toch maar, ik heb A gezegd, maar ik even B zeggen ook. Wat gebeurt er? Die zondag voor de ramp leest ouderling Slager die preek van Smijtergeld. Niemand kon begrijpen, u gaat er aan biddag preek. Maar het was zo'n ernstige preek. En in die preek stond eigenlijk alles vernoemd, opgenoemd, wat er een week later in die rampnacht gebeurde. En het is waar geworden. En zelfs zijn beste vriend, Leen Potappel, ouderling Potappel, kwam om in de rampnacht. Eén ding weten we, de golven brachten hem thuis. Eeuwig thuis. De man had niet, ja, in zijn jongheid had hij tegen de dood opgezien, maar sinds hij genade kende, kon hij wel eens over dood en graf heen kijken. Ja. Paulus, die benadrukt de waarde van de opstanding en die bewijst de noodzaak van het sterven van Christus, het kruis. En hier uit dit gedeelte leren we, geliefden, dat je kruis en graf, Golgotha en de hof, niet kan scheiden. Want hij moest sterven. En dat betekende het einde niet. Nou zegt er een, hij was toch gestorven in het graf gelegd. Maar daar was het einde niet. Niet dood is dood. Hij is opgestaan. Hij is hier niet. Ik hoop dat hij de vorige week iets van hebt mee mogen krijgen. Paulus gaat een heleboel mensen opnoemen. Die getuigen zijn geweest van de opstanding. Wie er ook bij geweest zijn. Die ook geleerd hebben dat het kruis geen waarde heeft zonder de navolgende opstanding. Paulus handhaaft het daarom, hè? De zekerheid van de opstanding. En die zekerheid gaat hij bewijzen door degene die hem zien. In zijn opstandingskracht, in zijn opstandingsheerlijkheid. En hij gaat ze opnoemen. Als bewijs tegen die mensen die zeggen, ja, dat kan nooit, dood is dood, hij is niet opgestaan. En die blijven dat verhaal wat de wachters als leugen hebben rond moeten verspreiden, geloven. Joh, de discipelen zijn gekomen en die hebben hem meegenomen. En weet je wat voor verhaal ze er nou bij verzonnen hebben? Ja, hij is opgestaan. Maar het was een leugen. En ze zijn ermee naar Sanhedrin gegaan. En zeg dat maar hoor, dat ze hem gestolen hebben, dik voor betaald. Nou, het enige probleem is, die wachters hebben dan geslapen. Nou ja, dat lost zich vanzelf al op. Uit de opstanding van de zaligmaker bewijst Paulus de opstanding der doden. En dat doet hij, waarom? Ter versterking van het zwakke en aangevochten geloof. Niet voor die mensen die reeds verzekerd zijn, maar die juist nu zo geschud en aan het twijfelen gebracht worden door die dwaalleraren. Ook nu nog zijn er veel mensen die ingewonnen moeten worden voor de leer van de opstanding van Christus uit de doden. Nou, laten we kijken. Hij geeft een heel aantal verschijningen.
Hij noemt een paar keer wanneer de Heer Jezus zich geopenbaard heeft en wanneer die verschenen is. Laat me even kijken. Hij noemt er dus een aantal, hè. Het gaat om de opstandingsmorgen. Daar ziet hij Maria Magdalena. En nog een keer de vier vrouwen. Magdalena en Maria en Johanna en Salome. Dat is een andere verschijning geweest. En toen aan Petrus. Dat zal toch wat geweest zijn, hè? Petrus. Zeg het Petrus. Ook Petrus. Zijn er nou met Pasen geweest die het niet hadden verwacht dat de Heer Jezus ook aan u, aan jou zou verschijnen? Want er ligt zo'n ontzaglijke kloof. Er ligt zoveel schuld. Ik heb mijn meester verloochend, ik ken hem niet. En kan ik nou verwachten dat hij mij opzoekt en van vrede spreekt en mij? Dat het geweest moet zijn voor Petrus, zeg het ook Petrus. De Heer is waarlijk opgestaan. De Emmausgangers, vertwijfeld. Ja, ze hebben gehoopt dat, maar het is nou al de derde dag en er gebeurt niks. En de derde, de Heer Jezus, liep erbij. Hij wordt in huis genodigd, hij breekt het brood, doet alsof hij de gastheer is. En ze zien de tekenen in zijn handen. En ze merken op de wijze waarop hij zegent dat het de Heer Jezus is. En terug naar Jeruzalem om het te vertellen. Maar ja, daar zitten 10 discipelen. Daar is de Heer Jezus ook reeds aan verschenen. Ja, Thomas was er niet bij, dat is jammer. Maar dat gebeurt na 8 dagen. En als je dan verder gaat in het Johannesevangelie. Die 7 discipelen die zeggen ik ga vissen. Maar dat na een nacht van lege handen. Van tegenspoed, tegenslag. Geen visje gevangen. En dan komt de Heer Jezus aan de oever van het meer van Tiberias. En hij openbaart zich. Hij maakt zich bekend. Wat een wonder. Ja, en dan wordt er ook een verschijning genoemd waar je eigenlijk die maar 1 keer tegenkomt hier in de Korinthebrief. Dat is die verschijning aan die 500 broeders. Nergens kun je dat verder eigenlijk terugvinden. Sommigen zeggen dat zijn er 500 nog geweest bij de hemelvaart. Maar dat is gewoon iets wat we nooit met zekerheid kunnen vertellen. Alleen nog dat hij ook aan Jacobus verschenen is. En de laatste verschijning is op de dag van de hemelvaart. Als daar de discipelen staan en afscheid moeten nemen van de Heer Jezus. Paulus zegt. En dat voegt hij eraan toe. En ten laatste van allen is hij ook van mij, door mij, als van een ontijdig geborene gezien. Dan vind ik dat altijd een moeilijke uitdrukking. Je kan de mensen zo gauw mee pijn doen. Als je het gaat hebben over een miskraam of een afwijkend kind dat geboren wordt. Nou, het is zo haastig en onverwacht gegaan, zijn bekering en zijn beroeping, zoals die beschreven wordt. Ja, niemand twijfelt toch aan de waarachtige bekering van Paulus, hè? Nee toch? Die man is toch op Damascus door God tot God bekeerd, stilgezet, onderwijs gekregen van Ananias. En Paulus noemt zich nu de minste van de apostelen. En ik ben niet waard een apostel genaamd te worden. Zo veel vernedering en verootmoediging heeft Paulus in zijn hart. We komen het, als God het geeft, vanmiddag nog wel tegen. Als het gaat over het zelf mishagen. Nou, dat doet hij hier. Doch door de genade Gods ben ik wat ik ben. Dat is genade, dat is niet van mij. Het is geen vrucht van mijn akker. Het is vrucht van de arbeid van Jezus Christus. En die genade, die is niet ijdel geweest. Heeft me niet leeg gelaten. Maar ik heb gewerkt daarmee. De talenten die God me gaf, heb ik besteed. Ik heb overvloediger gearbeid. Veel meer gedaan dan zij allen.
Toch niet ik, niet ik Paulus. Maar het gaat over de genade Gods die met mij is. Genade alleen. Het zij dan ik, het zij zij lieden, alzo prediken wij en alzo hebt gij geloof. En dan prediken we dat Christus uit de doden opgewekt is. En hoe zeggen sommigen dan dat er geen opstanding der doden is? Snap je dan wel wat dat mee bedoeld wordt? Dan waren er altijd groepen onder de Joden die niet geloofden in de opstanding uit de doden. Weet je eigenlijk heimelijk waarom niet? Dan is er geen oordeelsdag ook. Dan is werkelijk sterven, het leven is eruit, dood, punt uit. Graf. Geen eeuwigheid. Geen oordeelsdag. Geen straf. Geen hel. Vul maar in. Geen opstanding. Hoe kunnen ze dat nou zeggen? Want weet je wel wat dat betekent? Zegt Paulus tegen de gemeente, schrijft hij dat tegen de gemeente van Korinthe. Indien er geen opstanding der doden is, weet je dan wel wat je zegt, dan is Christus ook niet opgewekt. En de opstanding van Christus gestorven om der zonde en opgewekt tot rechtvaardigmaking, dat is het fundament van het christelijk geloof. Nou, als je daaraan gaat tornen, heb je geen fundament meer. Nou jongens, een kerk zonder fundament, een gebouw, een huis zonder fundament, dat zakt toch in elkaar. Het fundament, en dat is in de kerk ook, het fundament, eerst het fundament, eerst de diepte in, dan het fundament en dan kan je op gaan bouwen. Sterven van Christus, het kruis, en de opstanding van Christus, het lege graf, betekent... Hij is opgestaan. Hey, en als dan Christus niet opgewekt is, luister dan eens. Wat heb je dan met mijn preek gedaan? Zo is dan onze prediking van vrije genade. Van Christus om te roemen in het kruis alleen. Dan is onze prediking toch ijdel te vergeefs niks. Niks waard geweest. En nou je geloof ook. Waardeloos. En niks aan. Je verbeeld je wat, je hebt je wat ingedacht en je hebt je wat aan laten praten. Maar zo zeggen ze dat tegenwoordig ook, hè. Ijdel is onze prediking. Ijdel en dan is de prediking ijdel en het geloof is ijdel. Ja. Het is duidelijk. Uw geloof heeft geen vaste grond, zeggen ze, en zal niet bekomen deszelfs einde. Het geloof is geen waarzaligmakend geloof. Het is niet gebouwd op de rots. En weet je, als die theorie waar is en er geen opstanding is, dan word ik voor valse getuigen uitgemaakt. Zo worden wij ook bevonden valse getuigen te zijn. Bevonden. Zo wordt dat ervaren. Daar worden ze dan ook voor uitgemaakt. Valse getuigen. Waarom? Nou, omdat zij hebben getuigd dat God waarachtig was. En dat hij Christus opgewekt heeft. En als hij die niet heeft opgewekt, dan worden de doden ook niet opgewekt. En besef je dan als de doden geen opstanding uit de doden is, Christus dan ook niet, hè? Want dan is hij onder diezelfde wet en onder diezelfde natuurlijke regel besloten. Allemaal te vergeefs. Dat is een leer uit de afgrond, hè? Een leer van de duivel. Dat Christus lijden en sterven en zijn opstanding niet nodig is gekend te worden. En zo probeert hij mensen aan twijfelen te brengen. Maar God heeft zijn zoon opgewekt. En de zoon is zelf opgestaan. En hij roept het zijn kerk toe. Ontwaakt gij die slaapt en sta op uit de dood en Christus zal over u richten.
Bereid uw huis, want gij moet sterven.